Ted van Lieshout is een bekende schrijver en beeldend kunstenaar. En die dacht op een gegeven moment, ja, sonnetten die worden echt geschreven door alle beroemde dichters. Elk straatnaambordje wat je ziet hangen van een beroemde dichter, die heeft al een sonnet geschreven. Ja, dat wilde hij zelf ook wel eens doen. En toen ging hij aan het denken. Een sonnet heeft echt een speciale opbouw, een speciaal rijmschema. A, B, B, A, C, D, D, C, E, E, F, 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 E. Dat is best ingewikkeld. En hij heeft een heel mooi boek zelf ook geschreven, waarin hij dat beschrijft. Toen dacht hij, dat moet ik ook kunnen. Maar dat kan ook met woorden. Rond, vierkant, vierkant, rond. Driehoek, ovaal, ovaal, driehoek. Rechthoek, rechthoek, ruit. Ruit, ruit, rechthoek. Hé, maar dan kan je dat ook tekenen. En dan kan ik ook in plaats van alleen het rijmwoord een soort zinnen ervan maken. Hij heeft beeldsonnetten verzonnen. Superleuk om te bespreken sowieso met een klas, om te bekijken, om zelf te maken. Hij heeft de mooiste dingen bedacht. Het kan met van alles en nog wat. Met pepernoten, met chocoladelaagje eromheen heb je drie verschillende kleuren. Kan je hartstikke mooie dingen mee maken. Maar hij heeft ook voorbeelden in het boek zitten. Van klassen die ermee aan de slag zijn gegaan om met beeld een gedicht te schrijven. Hij heeft een voorbeeld van studenten aan de PABO die het zelf gedaan hebben op het plein met stoepkrijt. Superleuk om te bekijken en om ook gewoon zelf met je klas te doen. Je bent bezig met creativiteit, want je bent lekker aan het tekenen, aan het knippen, aan het plakken. Maar ondertussen ben je ook bezig met gedichten, van alles en nog wat door elkaar. Poëzie op een hartstikke leuke en hele toegankelijke manier. Veel plezier!